mooiste stad van de wereld. Maar u denkt altijd dat een ander dat leuk vindt om te zeggen. Hè? Maar wij vinden dat heel vervelend, want overal waar wij komen en wij zeggen Antwerpen is de mooiste stad van de wereld, daar geloven ze ons niet. Terwijl het wel zo is. We krijgen binnenkort zelfs een tunnel. De kogel is door de kerk. Nee, maar ik woon in Antwerpen. Ik ben daar ook opgegroeid als kind. Dus tot mijn 10 heb ik daar gewoond. En dan kreeg mijn moeder een inval. Mijn moeder wou plots een tuin. Dus mijn moeder en mijn vader zoeken naar een huis met een tuin. En hebben ze ook gevonden in Walem. Walem, dat ligt ten noorden van Mechelen. Een heel klein dorpje. Ik heb daar mijn middelbare school gedaan. Maar ik was 19 en ik ben teruggekeerd naar Antwerpen. En ik dacht, echt waar, zoals ik net ook zong, dat ik Antwerpen kende. Dat bleek dus niet zo te zijn. Zo was ik dus op een zonnige dag na een repetitie van Kuifje met een collega op wandel in de stad. En we wilden kerken bezichtigen. En zo zijn we dus de Sint-Pauluskerk binnengegaan. De Sint-Pauluskerk is heel dicht tegen het Schipperskwartier. En ik weet niet of u vaak in Antwerpen komt, maar het is een echte aanrader. U moet daar echt eens binnen gaan. Want ik ben niet religieus, maar dat was fantastisch. Die kerk dat is echt heel erg mooi. En zo heb ik nog ontdekkingen gedaan in Antwerpen. Ik heb namelijk in Antwerpen ook mijn stamcafé ontdekt. Dat is heel belangrijk, dames en heren, een stamcafé ontdekken. Misschien kent u het zelfs wel. Café Den Engel. Kent u dat? Dat ligt op de... Grote Markt. Hier zijn een paar mensen bij die graag bolletjes drinken. Maar het klopt. Den Engel ligt op de Grote Markt. En ik ben daar op een koude winternacht binnengesukkeld. En ik dacht, nadien dan, elke singer-songwriter schrijft een nummer over zijn stamcafé. Het is mijn eerste plaat. Laat ik dat meteen doen, dan ben ik er vanaf. Dus ik heb een lied geschreven over mijn stamcafé. Het heet In Den Engel. Mijn hart was klein, zat vol gaten, en ik vond alleen maar regen op mijn pad. Toen ik moedeloos, radeloos, eenzaam en verlaten, plots een vreemde was in de straten van mijn stad. En ik haat het koud, maar ik vond wat licht en warmte op een hoek van de Grote Markt. Ja! Pedro.